jestem Polak mały. Pracuję tutaj. Kan dat nog een keertje in het Engels? Yes, I'm a little Polish and I work here. Dit is Sibi. Hij komt 15 jaar geleden naar het Westland toe om hier een beter leven op te bouwen. You can work in Poland, but it's an economy problem. People earn more here in this part of Europe than in Poland. The difference is quite big. Naast zijn werk in de kassen volgt Sibi buiten coronatijd in het Westland danslessen. Hij geniet van het leven in Nederland. Maar toch blijft hij ook voelen dat er vooroordelen tegen Oost-Europese arbeidsmigranten zijn. Dat ze te veel drinken en lawaai maken. En dat veel mensen hen niet als buren willen hebben. When you come from the other country, yes, you are a stranger here, yeah? And you can feel it sometimes. Good people and bad people you can find everywhere. People are people, doesn't matter the nationality. Sibi zoekt op dit moment naar een nieuwe plek om te slapen. Hij heeft inmiddels al overal gewoond, van een tent op een Westlandse camping tot piepkleine kamers via het uitzendbureau. Dat laatste wil hij liever niet meer. Yeah, I've had it one time. It was many years ago, and there were some problems. And there were some problems, outzendbureau said to me, "You stop your work, and that then you have to go to Poland or find some other place to live." Nu huurt hij nog een kamer van zijn vriend die een huis in Den Haag heeft. Maar deze plek moet hij binnenkort verlaten omdat zijn vriend gaat samenwonen. Waar Sibi dan naartoe moet, is vooralsnog een groot vraagteken. Betaalbare woningen in het Westland voor arbeidsmigranten zijn er vrijwel niet. En de kans dat er nieuwe huisvesting komt, blijft klein, omdat de meeste Westlanders hen niet in hun achtertuin willen hebben. If we work here and we cannot live here, how you can solve the problem? I don't see any good way out. But if they accept our work here, they have to accept our presence also.